Meneer Broertjes, u hebt eerder aangegeven dat u ernstige bedenkingen heeft tegen de avondklok. Hè? Ja. Waar zit hem dat in? Ik vind het een te grote aantasting van de vrijheid van mensen. Om te gaan en staan waar ze willen. Ja. En ik, nou ja, in Hilversum was het eigenlijk al hartstikke stil. Er is geen mens meer op straat. En die avondklok doet daar verder niet zoveel aan op en af. En ik vond het was in oktober in het najaar ook al even een onderwerp. Heb ik ook al gezegd, jongens, doe het niet. Toen was de minister het met me eens, Grapperhaus. En toen kwam die opeens in februari kwam hij weer op. Nou, en nu is het zelfs een soort wisselgeld geworden van we houden die avondklok erin, want dan kunnen we op andere terreinen versoepelen. Begrijpt u dat? Nee. Nee? Nee. Maar handhaaft u dan wel? Ja, want ik ben lid van de familie. Ja. Dus ik ben een van de burgemeesters. Ik ben bromsnoer, handhaven. Maar u handhaaft dus tegen uw eigen verstand in? Ja, maar dat... Doet uw opvatting ertoe als burgemeester? Nou ja, ik kan er iets over zeggen in dat beraad van die 25 burgemeesters. Maar u moet het wel doen. Maar als ik de enige ben of een van de weinigen ben, dan gaat het toch gebeuren. Zit daar een grens aan? Stel dat Rutte zegt, dit gaan we nog zeker tot eind december doen. Ja, dan is de samenleving namelijk dood. Dus dan is er wel. Ja? Ja, dat, maar komt er een moment dat de burgemeester burgerlijk ongehoorzaam gaat worden? Ja, maar dan moet het. Dat kan wel. Dat kan wel, maar dan moet het. Dan, ik heb zoveel geleerd in mijn leven dat ik dan moet je een fractie vormen. Dan moet je dat niet in je eentje gaan doen, want dan ben je kansloos. Maar dat zou u misschien wel doen. In zo'n geval. Als het. Kijk, we hebben het er vandaag ook over gehad. We hebben een heel zwaar debat gehad vandaag met Grapperhaus. Ook over de logica van de maatregelen. Het is heel moeilijk uitlegbaar waarom schoonheidsspecialisten nu wel zouden mogen en je niet in een terras buiten op de horeca mag zitten, terwijl je daarnaast in het weiland wel mag zitten bovenop elkaar. Want dat hebt u bepleit, hè, dat de buitenterrassen weer zouden mogen. En dat hebben er meer bepleit, dus daar stond ik niet alleen in. Maar dat geeft dus. Je moet het kunnen blijven uitleggen. Dat vind ik ook wel belangrijk. En ik kan die avondklok best uitleggen. Ik ben er zelf niet voor. Maar niemand. Maar het is wel interessant, want het begint er toch mee dat je het aan jezelf moet kunnen uitleggen. Ja, maar dat is wel een kwestie van professionaliteit. Denk ja? Ik. Ja? U hoeft het daar niet mee eens te zijn. Ja, we zijn ook allemaal van verschillende politieke kleuren. Dus dat speelt ook geen rol. Maar er zit wel, zegt u, een grens aan uw rek. En als het te gek wordt, Wanneer wordt het te gek? Nou ja, als u zegt van dat houden we tot eind van het jaar vol, vind ik het wel een beetje aan. Ja, dan zou u zeggen van dit gaan we niet doen. Nou ja, je moet wel in tune blijven met die samenleving. Ja. En zo'n brief die ik op de mat krijg in het weekend van burgemeester help mij, help ons. Ja, dat neem ik serieus. Maar dat krijgt Rutte natuurlijk ook en dat krijgt Grapperhaus ook. Maar ja, op een of andere manier zitten die toch heel erg in dat medische stramien. En het OMT is voor mij niet heilig. Ze kunnen best waardevol zijn, maar ze zijn niet heilig. Er zijn ook andere belangen die je moet afwegen. Maar voor alle duidelijkheid, u doet wel wat u wordt opgedragen. Jawel, maar er zijn wel grenzen, wat u al naar vraagt. Want die handhaving, daar hebben we het vandaag ook over gehad. Wat Jos net ook al zei, van in zo'n park waar honderden mensen zitten, moet je dan de politie daar laten beboeten? Nou, hij heeft dat op zijn manier opgelost. Femke Halsema had het vandaag ook over. Gisteren in het Vondelpark zag je natuurlijk ook beelden waar je dacht, nou ja, toen dat in juni gebeurde, vorig jaar, toen was het bijna het einde van Femke Halsema. En nu zegt iedereen, het is ook logisch dat je die mensen niet allemaal gaat beboeten. Ja. Dus op een gegeven moment is er een grens aan. En dat is wel een lastig dilemma. Maar zit u dicht tegen die grens aan voor uw geval? Nou, we met z'n allen. Maar wij zijn de handhavers en wij zijn burgemeesters. Wij staan tussen onze mensen, onze bevolking. En als wij voortdurend tegenover die bevolking worden geplaatst, doordat wij allerlei maatregelen moeten handhaven die eigenlijk niet uitlegbaar zijn en niet handhaafbaar zijn, omdat ze in de praktijk gewoon niet uit te oefenen zijn, dan komen wij onder enorme druk te staan.